in Maleisië. Jouw missie begint hier en nu. Je strijdt hier voor jezelf. Dit is jouw avontuur. Over 34 dagen staat één van jullie met die gewilde trofee. Deze eerste proef is van groot belang. Hier scheiden we het kaf van het koren. Hier ontdekken we wie de leiders zijn. Wie is het kaf? Wie is het koren? De eerste keer in lijst voor jullie eigenlijk? Wel voor mij, Ja? Ja, eerste keer voor mij ook. Kapot lange vloog, joh. Ja, lange vloog. Het echte verhaal Robinson heeft me altijd heel erg geïnteresseerd. Die man die van dat scheepwrak afkwam, op een eiland moest overleven. En dat je dan gewoon helemaal back to the basic moet, daar heb ik echt zin in. Hier komt de jongenstroom uit. Ik ben benieuwd hoe jouw nagels eruit gaan zien trouwens. Ja. Ja, nou ja, ik heb ze er helemaal afgehaald. Ik ben hier gewoon echt. Ik ben in Maleisië. Het voelt nog heel onwerkelijk. En ik kan niet wachten om te beginnen. 20 gespannen BN'ers beginnen aan de laatste etappe van een lange, uitputtende reis. Ik heb er maanden naar uitgekeken. Ik heb me er echt op voorbereid. En ik ben zo benieuwd hoe ik het eraf ga brengen. Of ik in staat ben om dit te doen. Meer dan ooit zijn die eerste kennismakingen van groot belang. In deze editie draait het allemaal om kleur bekennen. Strategie. Denk wel van, ga ik dan straks mijn rug moeten keren naar een van deze mensen? Wie is je vriend? En wie is je vijand? Dit toneelstuk ga ik niet spelen. Maar wat is nou voor onzin dit? Me tot hier. Een stom spel. Het is zo naar en achterbaks. Plot twist na plot twist, dus ik hou mijn hart vast. Ik had nooit gedacht dat het spel zo heftig zou zijn. Ik vind het laf dat je gaat verschuilen achter iets anders. Zo heftig dit? Ze strijden tegen elkaar in een zinderende afvalrace. Lekker! Los, links en rechts. En dat terwijl ze moeten overleven op een van de meest onherbergzame en afgelegen plekken op aarde. Wow. Die was heftig. Eén met de natuur. Vooraan. Oh jongens, echt, dit is heaven. Het is prachtig. Geen eten, Ik heb echt honger. geen onderdak. Dit is denk ik bij terecht een van de meest afschuwelijke nachten die ik ooit heb meegemaakt. De meesten gaan de eindstreep niet halen. Gaat het? Vreselijk. Ik vind het echt kut hier nu. Ik wil gewoon iedereen in de steek laten. Nou, Jezus. Ik wens het mijn ergste vijand nog niet toe. Ik ben blij dat we nog leven. Over precies 34 dagen staan de 3 sterkste spelers hier. Op deze plek. En hebben we het antwoord op de vraag... Wie wordt Robinson 2025? Dit is Maleisië. Dit is Expeditie Robinson.
Focus! Bijt door die pijn heen. We zitten 10 minuten in het spel. Hou die focus. Dit kan ik niet. Dit ga ik nooit volhouden als langste. Ik denk alleen maar dat ik niet de eerste wil zijn die valt. Dus ik kijk om me heen wie het een beetje moeilijk heeft. En ik denk alleen maar niet als eerste. Oh my god, ik heb het zo zwaar. Ik kijk naar het bosje voor me en ik probeer gewoon alleen maar te focussen. Oké, je gaat niet als eerste eraf. Ik ga niet als eerste eraf. Ik ga niet als eerste eraf. Maar ik heb zoveel pijn. Voor mij was het belangrijkste dat ik later dan Roelof val. Roelof is toch een soort van leeftijdsgenoot. Mijn enige focus is, ik blijf staan. Ik val er niet af, zeker niet als eerste. Ik blijf gewoon staan. Goedenavond. Er komt weer wat lucht voor ouders met kinderen op de opvang. Roelof Hemme is 62, journalist en presentator. Hij is onlangs nog de Atlantische Oceaan overgestoken. Dus een avontuur als dit is hem niet vreemd. Ik heb er echt wel over nagedacht en ik denk dat de beste manier om hier het spel te spelen, dit avontuur te beleven, is door gewoon mezelf te zijn. Ik ben al 62 jaar mezelf. Ik denk niet dat ik heel snel iemand anders kan worden. Nou, ik denk heel simpel. We gaan niet als eerste eraf. Maar we gaan zeker niet als laatste blijven hangen. Ik wil 1 proef winnen. 1 individuele proef en dat is de finale. Voor de rest wil ik niks winnen. Helemaal niks. Ik wacht tot 1 of 2 mensen uitvallen. En dan laat ik gewoon rustig los en mijn energie besparen en die rug ook. Want anders wordt het een heel lange expeditie. Mijn naam is Jurendi Martina. Ik ben van Curaçao. Ik ben hardloper. Jurendi is 5-voudig Olympiër en won 3 keer goud op de Europees kampioenschappen. Ja, er wordt een gouden medaille. Dubbelkampioen Jurendi Martina. Ik ga altijd voor goud. En daarmee is hij zonder twijfel de snelste man van deze expeditie. Kijk, op Robinson, als het moet, ga ik hardlopen. Anders is lekker chillen, genieten van alles en alles proberen te winnen. Ik wil niet als eerste. Ik wil niet de eerste zijn. En Linda is de eerste die eraf valt. Fuck it, gewoon. En ook Kevin is van zijn paal af. Ik zit in het zand en ik denk, zo ziet iedereen mij nu. Als de eerste man die van een kruis valt. En dat kan in deze fase je kop kosten. Jurendi. Stapte van die kruis, lekker rustig, chill. Zodra Cie eraf stapt, denk ik doe wat hij doet. Ik stap er ook af. En ook Demi valt af. Dit is Expeditie Robinson. Hoe kan je opgeven? Ik wil blijven staan tot ik echt niet meer kan. Bijt door die pijn heen, jongens. Kom op. En Yassim ligt eruit.
Yeşim Kandan is columnist en radiomaker. Ze is regelmatig te gast als opiniemaker in verschillende talkshows. Er zijn toch mannen die dat zullen vertellen aan Nee, elkaar, maar of de niet? mannen gaan toch niet eerlijk zeggen van ik heb het nog nooit gedaan, of wel? Nou, mijn karakter is best wel ad rem. Ik ben aanwezig, dominant. Ik zeg alles wat ik denk en vind, hard op mijn tong. En dat is niet altijd heel erg goed. En ik denk, zeker met Expeditie is dat niet goed. Ook Marieke valt af. Helaas, Robin. Ik zie al een hoop mensen om me heen spartelen. En zelf voel ik dat nog niet. Af en toe ga ik eventjes zo lekker lang uit hangen. Dat is om een beetje de boel te strekken. Het is eigenlijk ook wel gewoon een fijne rek en strek. Een beetje yoga in de ochtend. Stefania. Papa, ik heb 2 speeches geschreven. Wil je de gele of wil je de groene? Vincent Crozet is acteur. Ik heb erover nagedacht. En speelde onder meer in GTST en Centraal Medisch Centrum. Ik schaam me dood. Ik denk niet dat ik echt ergens heel erg in uitblink, maar ik kan wel alles een beetje. Kijk, laat ik zo zeggen, ik kan een hut bouwen, maar mijn hut die ziet er misschien niet per se heel mooi uit, maar het functioneert wel. Toen ik de proef begon, dacht ik, appeltje eitje. Dit ga ik misschien winnen. Ja, ik had mezelf lekker hoog ingezet. Je moet wel in jezelf geloven. Maar dit is wel echt zwaar. Dit is niet normaal. Ik voel pijn in mijn lichaam. Maar ik voel ook echt een strijdlust. Omdat ik ook wel voel dat ik dit misschien wel goed kan. Jezus, maar dit ga ik helemaal nooit volhouden. Je staat heel erg met je buik naar voren. En daardoor komt er enorm veel spanning op je buik te staan. Ik heb niet echt het wasbordje dat je graag zou willen hebben. Dus ja, dat gaat enorm branden. Goed gewerkt, maar helaas. Roelof. Lekker Roel. De pijn is weg, maar eigenlijk slaat het daarna gelijk om en denk je, man, ik had gewoon langer moeten blijven hangen. Een augurk is geen kleine komkommer. Camille Kesbeke, bekend van de RTL 5-serie De Augurkenkoning. Het is wel dezelfde familie. Wij zeggen altijd, het is een beetje neef en nicht van elkaar. Ik ben een hele nuchtere jongen, ontzettend fanatiek. Ik ben niet iemand die zegt, ja, meedoen is belangrijker dan winnen. Dat staat niet in mijn boekje. Als ik doe, dan speel ik voor de winst en anders niet. Straks. Jij hield het langst vol en daarom mag ik jou iets geven. Iets wat iedereen hier zou willen. Hoe dan? De overgang is gigantisch. Van het koude Nederland naar hier, gevoelstemperatuur 50 graden. Jullie hangen daar al 25 minuten lang in deze helse zon. Matthias. Amié, heel knap. We zijn bij de laatste 4. Lies, Florentien, Tobias en Twan. Nee. Ik ga gewoon heel goed. Ik kan misschien nog wel winnen ook. Heel intens. Ik zou nooit denken dat ik zo ver zou kunnen hangen aan zo'n kruis. Twan Kuiper is 12 jaar geleden naar Amerika verhuisd en heeft daar met 6 miljoen volgers op Instagram een serieuze social media carrière opgebouwd. Ik denk dat ik de sterke, winnende kant ga meenemen van Amerika en de oprechte echtheid van Nederland. In Nederland speelde hij dit voorjaar in de film Love, Fail, Repeat. Het is natuurlijk ook niet elke dag dat je een filmster ontmoet, hè? Ik denk dat ik de finale ga halen met
sterk zijn, goede vrienden maken op het eiland. Ik hou niet van mensen in de rug steken, dus ik denk dat ik dat niet ga doen. Lies, jij mag hier naar mij toe komen, alsjeblieft. Ik? Ja, jij. Oh my god. Oh mijn god. 4e is nog steeds iets. Je mag daar plaatsnemen. Dus dat gaf wel een vet gevoel. Daar had ik ook al moed van gekregen, omdat ik dacht, ik zit sowieso bij de 4 laatste. En dat betekent natuurlijk een voordeel. De hoofdpunten van het nieuws nu. Florentien, goedemorgen. Goedemorgen. Psychiatrische patiënten gaan steeds vaker... Florentien van der Meulen is nieuwslezer bij Radio 538... in de ochtendshow met Tim Klein. Ja. Ja, het is ingewikkeld. Ze heeft een voor de tropen vrij ongebruikelijke angst. Ik ben heel bang om het koud te krijgen. Dat als het echt nachten achter elkaar regent... en dat je helemaal nat wordt en dat je niet meer opdroogt... en dat je het heel koud krijgt, dat is mijn grote angst. De laatste 3. Twan, Tobias en Florentien. Derde. Ja, ik ben echt helemaal verbaasd dat het gelukt is. Je mag hier komen staan. Goed gedaan. Ja, mag hem hebben, Twan? Oh, yes. Tobias en Twan. Twan is de winnaar van deze proef. Gefeliciteerd. Twan, goed gedaan, Tobias ook. Zodra je het over is, voel je gelijk, ik ben een winnaar. En dat voelt zo goed. Dat je kan wel heel veel pijn hebben, maar ik heb liever pijn dat ik gewonnen heb... dan als ik heel lang bleef hangen en tweede werd. De tweede zal ook heus wel een mooi prijsje krijgen. Dus eigenlijk ben ik al best tevreden op dat moment. Goed, expeditieleden. Welkom op dit prachtige strand in het prachtige Maleisië. Goed om jullie te zien. Meteen, hup erin. Twan, hoe is dat om die eerste beproeving meteen te winnen? Ja, voelt goed. Voelt zeker goed. Ik dacht dat ik ging verliezen een paar keer voor sure. Maar uiteindelijk toch gepakt. Is dit waar je lat ligt? Nou, laten we het hopen. Ja. Daar ga ik voor. Ja, Tobias, jij bent tweede geworden. Echt ontzettend knap. Je zei, neem jij hem maar. Hield je het echt niet meer? Nee, en hij bewoog ook niet. Nee. Dus ik dacht, ik kan hier nog een half uur staan. Ik dacht, ja, dan liever wat minder verzuring en tweede plek. De winnaar van de televisiering online videoserie is... FOMO Show! Ik ben Tobias Kamman. Ik maak de FOMO Show met 3 vrienden. Dank jullie wel. En een podcast. Ik ben een bevlogen wijnimporteur. Ik schrijf kookboeken. Ik ben een bezige bij. Moet je er toch eens even kijken, wat een kleine cadeautjes. Ik verheug me eigenlijk best een beetje op het van niets iets maken. Van een paar twijgjes en een paar takken een val bouwen... en daar dan een vis mee vangen. En dat dan grillen boven een knisperend haardvuurtje. Linda, Ja. jij bent de eerste die van de paal af is gevallen bij die eerste proef. Mijn hart ging tekeer, ik begon te trillen en ik dacht, het is klaar. Ben je nu bang voor de rest van de expeditie of Nee, is het ik heb gewoon een heel eenmalig? klein ego, dus die was toch al... dus ik ben oké. You're oké. Linda Wagenmakers was 21 toen ze doorbrak in de musical Miss Saigon. Niet lang daarna deed ze mee aan het Eurovisie Songfestival. Maar ik ben echt een eilandmeisje. Eigenlijk voel ik me als een vis in het water. Ik vind het eigenlijk wel een soort thuiskomen. Twan, Tobias, Florentien en Lies. Jullie zijn de winnaars van deze eerste proef. En daarmee hebben jullie meteen een lekker visitekaartje afgegeven. En jullie spelen een belangrijke rol in de start van deze expeditie. Maar allereerst Twan, jij hield het langst vol. En daarom mag ik jou iets geven. Iets wat iedereen hier zou willen. Twan, voor jou heb ik een immuniteitsmunt. Gefeliciteerd. Dankjewel. Alsjeblieft. Dankjewel. Ik had niet verwacht dat ik die nu al gelijk in het begin zou krijgen.
Maar dat voelt natuurlijk wel heel goed. Maar ik heb nu ook gelijk een target op mijn rug. Dus ja, ik ben bang dat ik dan te sterk overkom in het begin. Goed, Lies, Florentin, Tobias, Twan. Jullie zijn stamhoofden. Wat dat voor nu betekent, is dat jullie eigen stam gaan samenstellen. Wat? 4 teams. Vier teams. 4. Lijp. Hoe dan? Ah, wat is iets raars. 4 teams, hoezo dan? En dan 4 keer 5. Met z'n 5 op een eiland. Ik dacht, nee, vreselijk. En Twan, omdat jij hebt gewonnen, Ja. mag jij als eerste 1 persoon kiezen uit alle 16 kandidaten. Jezus. Oké, dan ga ik voor Steve. Shirandi. Ik denk dat Shirandi gewoon echt een sterke keuze is. Ik bedoel, hij heeft tegen Usain Bolt gerend. Ja, en die wil ik wel echt in mijn stam hebben. Stamhoofd Tobias. Ook jij mag kiezen uit alle expeditieleden. Ik ga voor Matthias. Nou, als je dan gekozen wordt door degene van wie je stiekem hoopt dat hij je gaat vragen, dat is wel echt kicken. Dus ik was er wel heel erg blij mee. Florentin, ook jij mag een expeditielid kiezen. Ik blijf wel bij de dames. Ik wil wel als eerste een vrouw. Ik ga voor Amier. Amier gaat naar Florentin. Amier Roos is food-influencer en culinair ondernemer. Ze is bekend van haar kookvideo's en haar deelname aan Masterchef. Mijn voorbereiding was eigenlijk gewoon heel veel eten. Alleen maar eten. Mijn doel is absoluut om de kok op het eiland te worden. Zorg dat iedereen goed te eten krijgt en dan hou je je misschien langer in. Lies, ook jij bent stamhoofd en ook jij mag kiezen. En ik zie dat je het zwaar ermee hebt. Ja, ik vind het echt zo kut. Wat is er zwaar aan? Ja, ik wil gewoon niemand teleurstellen, maar ik moet ook tactisch nadenken. Ik heb geen idee wie waar goed in is. Ik vind het zo moeilijk om keuzes te maken. Welkom bij Expeditie Robinson. Oh. Oké, ik vind het belangrijk om de kracht van de vrouwen ook neer te zetten. En niet dat dan alle mannen gekozen worden en dat er dan alleen nog maar vrouwen staan. Ik zou dat gewoon heel lelijk vinden. Ik ga kiezen voor Roos. Yay! Girl. Hoe voelt dat, Roos? Goed. Ja? Het voelt heel goed. Ik ben Roos Diekman en ik ben 28 jaar oud. Roos is actrice en speelde onder andere in Soof en de bioscoopfilm Lekker met de Meiden. Vandaag heb je het heel leuk met me. Maar morgen? Ik heb heel veel zin in het eilandleven samen. Dus samen vuur maken, een onderkomen bouwen, dat je dat echt met elkaar doet. Dit hele vrijgezellenweekend, dit is de oplossing voor jou, voor onze problemen. Ik zie het nu nog als een spel. Ik hoop dat ik dat halverwege de expeditie ook nog zal zeggen. Ja, ik ben dol op spelletjes. Ik ben actrice. Ik ben dol op spelletjes. Twan, dan ben jij weer aan de beurt. Ik ga voor Roelof. Kijk. Tobias? Camille. Florentin? Wij gaan voor Kevin. Een grote glimlach op Kevin's gezicht. Lies? Fuck. Wat ik naast me zie gebeuren, als ik daaraan wil tippen, zal ik toch een jonge, sterke man in mijn team moeten hebben. Nordin. Nordin. En nu? Want ik moet wel echt bij een paar mannen zitten. Hi. Want anders kan je nog zo slim spelen, maar als je tussen een stel vrouwen zit, dan word je er gewoon uitgezet met dat feministische gedoe van tegenwoordig. Alvast Live, gaan we nog een beetje lekker hier zo! Nordin Besling is 26 en heeft zijn eigen middagshow op Funix. De allerleukste kennisquiz op de Nederlandse radio, het middagtentamen. Daarnaast maakt hij muziek. Hij won 2 jaar geleden de Marconi Award voor aanstormend talent. Hij heeft een vriendin, 3 hele jonge kinderen en laten we zeggen een gezonde winnaarsmentaliteit. Thuis bij ons worden er niet echt spelletjes gespeeld, omdat ik kan gewoon niet tegen mijn verlies. Dus spelborden gaan er doorheen, er wordt vals gespeeld. Ik doe eigenlijk alles om te winnen, maar niet om vrienden voor het leven te maken. Twan, jij bent? Sorry. Stefania. Ja. Stefania. Tobias. Koen. Florentin. Robin. Lies.
Demi. En dan staan er nog 4. Twan, aan jou de beurt. Vincent. Vincent. Marieke. Oh nee, daar ga ik. Het is voorbij voordat het begon. Zeker als je bij een groep mannen komt. Want ze hoeven maar 1 keer te verliezen en ik zit op het vliegtuig naar huis. Florentien. Linda. Dat betekent automatisch dat Yashim naar Lies gaat. Ik zat wel meteen in een kamp met heel veel vrouwen. Daar heb ik niet zo heel veel zin in eigenlijk. Kijk even om je heen, expeditieleden. Hou elkaar even goed vast. Dit is jullie stam. Ik zou wel durven stellen dat ik een absoluut dreamteam heb kunnen samenstellen, ja. Even over die jou nadenken. Ja, doe dat. Ik ben blij met deze vrouwen. Ik vind ze alle 4 tof. Maak maar ook zorgen. Of we sterk genoeg gaan zijn als het erop aankomt, daar twijfel ik wel gelijk over. Goed, 4 stammen dus, met 5 expeditieleden. Wat een verrassing, hè? En het houdt niet op. Ik heb geen idee wat er gaat gebeuren. Zijn er 4 eilanden? Wat gaan die stammen doen? Moeten die stammen tegen elkaar battelen? Wat is dit? Twan, jij mag naar voren komen. Tobias, jij mag naar voren komen. Je mag het kistje nog even dicht laten. Florentien, jij mag naar voren komen. En ook Lies, jij mag naar voren komen. Oh, heel mooi kistje. Stamhoofden, open de kist. Paars. Ja. Blauw. Goud. Een mooie kleur. Favoriete kleur. Dus, favoriete kleur. Oh, ben ik blij mee. Ja, deftige kleur. Nou, mooi. Ik hou ook van paars. Ik kan me voorstellen dat sommigen van jullie denken, zijn er dan geen kampen? Normaal zijn het natuurlijk 2 groepen, kamp Noord, kamp Zuid. Ik ga toch niet zeggen dat er een Noord, Oost, Zuid, West is of zo, geen idee. Ja, het maakt het wel extra spannend. 4 kampen? 4 kampen? Kijk maar eens onder op je kist. Groen. Rood. Twan en Lies. Jullie wonen samen op 1 eiland en opereren onder de rode vlag. Daar ben ik blij mee, want daar zitten veel mannelijke krachten in. Dus ik denk dat het een hele fijne aanvulling is. Stamhoofd Tobias en stamhoofd Florentien, ook jullie delen een eiland en strijden tijdens de immuniteitsproeven onder de groene vlag. Gelukkig, want in de andere zat Kevin als enige man. Dan voelt het als gelijk getrokken weer, want je weet toch niet wat ze met die stammen willen doen. Elk kamp heeft dus 2 stammen. 2 stammen op 1 eiland. Dat is natuurlijk vragen om ellende. Dus dat was wel even een tegenval. Ik had liever mijn eigen eiland gehad. Team rood, team groen. Stap op de boot. Jullie expeditie gaat nu echt beginnen. There is no way back. Je bent hier op Maleisië. En je blijft hier, tot je eruit ligt. Straks. 2, 1, go! Oh my god, ik was zo bang. Dan zakt de moedje wel even in de schoenen. Fucking hell, dat is hoog. Links zie je mensen, rechts zie je mensen. Je ziet die blokken, je ziet die vlaggen. Dan weet je gewoon, ik zit in Expeditie Robinson. Ik zit erin. En laat het maar komen. Ondanks dat je gewoon niemand kent, er is gewoon gelijk een soort teamgevoel. Maar je voelt gewoon iedereen zijn spanning, dat iedereen ready is om gewoon te gaan. Nu gaat het echt beginnen. We zijn klaar om te rocken, klaar om te gaan. Expeditieleden, kijk even om je heen waar we zijn. Dit is toch de droom van ieder expeditielid. Zo'n prachtige proef. En ik moet ook even naar jullie kijken. Wat een kleuren. Koen, past het eigenlijk bij elkaar? Je oranje kleur van je stam en je groene kleur van je kamp?
Nou, in Nederland zou ik het niet uitkiezen, maar hier gaat het best. Ja? Ja. Ik ben gek op dat oranje. Ja? Beetje Frans modehuis. Goedgekeurd. Helemaal goedgekeurd. Mijn naam is Koen-Pieter van Dijk, ik ben 32 jaar. Ik kom uit Rotterdam. Je kan me wel zien als een paradijsvogel. Soupe du jour, Ik ben een sociaal dier. Ik hou van reuring, gezelligheid, lekker weer, witte stranden. Ik zit wel goed. Het gaat natuurlijk wel echt een omschakeling voor worden. Ik heb zoveel in mijn mars en ik denk dat ik mezelf toch wel de afgelopen jaren wat klein heb gehouden. Ik ga hier met een gestrekt been in. Kevin, is expeditie een droom die uitkomt? Ja, eigenlijk wel. Ik droom er al 20 jaar over om hier te staan. Ik ben Kevin Hassing, ik ben 40 jaar, ik ben acteur. Ik heb veel series gedaan, onder andere Goede Tijden, Slechte Tijden. Maar nu ben ik al een paar jaar actief als kinderboekenschrijver. En ik schrijf dit jaar het Kinderboekenweekgeschenk. En het thema van de Kinderboekenweek is vol avontuur. Dus het is alsof alles bij elkaar komt opeens. Mijn tactiek is een verbinding met iedereen aangaan. Weten wat ze leuk vinden, spannend, waar ze goed in zijn, waar ze minder goed in zijn. En op die manier hoop ik mensen om me heen te verzamelen die mij vertrouwen. En die willen dat ik blijf. Expeditieleden, jullie betreden nu de epische arena die Expeditie Robinson heet. Vandaag bouwen jullie een kamp op een onbewoond eiland. Maar ja, welk eiland? Is dat het Basic Noord? Of is dat het prachtige Zuid? Dat is echt heel mooi. Kamp Ja, Zuid is heel mooi. Zou ik ook al willen zitten. Ja. Dat en meer is de inzet van deze proef. Het doel van deze proef is als volgt. Jullie zien daar in zee die vlag wapperen. Die moet helemaal daar, bovenop die toren, geplant worden. En ik kan je vertellen, expeditieleden, dit is een uitputtingsslag. Jullie zullen zo meteen met je hele kamp in die kooi beginnen. En die kooi is lood en loodzwaar. Die til je met z'n allen op de zee in. Want die kooi moet vastgemaakt worden aan de andere kooi. Als die vastgeklikt is, gaat er een luik open. En kan het hele kamp onder water door het luik heen zwemmen. Naar de andere toren. Jullie klimmen dan met z'n allen in die toren. Jullie proberen daar zo snel mogelijk die vlag te pakken. Als je die hebt, klim je met z'n allen op de toren en spring je er vanaf om zo snel mogelijk hier aan land te komen. Daar halen jullie deze vlecht uit de knoop. Het klinkt makkelijk, maar elk stuk touw is bevestigd aan een kist. Als jullie de vlecht uit de knoop hebben, komt er een fakkel naar beneden. Terwijl jullie dit doen, staan maximaal 2 expeditieleden vuur te maken. En als je vuur hebt en de fakkel uiteraard, steek je de fakkel aan en kom je daaruit bij die bamboemuur achter jullie. Die muur heeft 2 deuren, voor ieder kamp 1. En zoals je ziet ook 2 touwen. 1 touw is aan beide deuren bevestigd, 1 touw aan je eigen deur. Zodra je de touwen hebt doorgebrand, gaat het hele kamp door de deur naar de laatste fase van deze proef. Als je daar aankomt, maak je een menselijke toren. Zodat je met z'n allen op het plateau terechtkomt. Pas als je met z'n allen boven bent, plant je de vlag. Het kamp dat als eerste doet, wordt kamp Zuid. Dat zijn natuurlijk hele belangrijke dingen. Dat bepaalt je expeditie al vanaf het begin. En als ik nu al gelijk begin in kamp Zuid, denk ik dat het een hele eerste goede stap is. Ik ben natuurlijk niet 12,5 uur komen vliegen en uren in een bus om hier te komen om een smoetsig eiland te zien. Ik ga natuurlijk voor kamp Zuid. Wat denk jij nou? Ik ga voor dat Bounty-eiland. Oké dan. Nu nog kamp Groen en kamp Rood. Maar wie gaat er vandoor met kamp Zuid? Zijn jullie er klaar voor? Ja. In 3, 2, 1, go!
enige wat je op dat moment denkt. Gaan, yes, Shama! Echt een soort oergevoel. Die kooi is kut. Op het land lijkt het toch mee te vallen, maar als je nog in het water gaat tillen, dan ineens merk je dat het ding toch heel erg zwaar begint te worden. Och, jongens. En dan wordt het diep. En we hebben een tactiek besproken dat we allemaal tot 3 tellen. En op 0 gaan we allemaal naar de bodem en we tillen het op. En we gaan lopen onder water. Het gaat echt in een moordtempo. 3, 2, 1, 0. En naar boven. 3, 2, 1, 0. Kamp Groen heeft de tactiek dat ze onder water duiken en dan een meter of 2 vooruit gaan. Lucht happen en opnieuw. Kamp Rood kopieert die tactiek. Het gaat eigenlijk best wel lekker. We hebben het tempo er goed in en we proberen zo snel mogelijk naar die toren toe te komen. Want we willen gewoon deze proef winnen. Ik heb totaal geen watervrees, maar wanneer je in zo'n kooi zit met mensen en je ziet toch af en toe de angst bij de vrouwen in de ogen omdat ze ook niet kunnen staan en een beetje soort half aan het verdrinken zijn, ja, dan vind ik dat wel heel spannend. Het is echt een nek-aan-nek race. Dit is echt vreselijk, maar we zijn er bijna. We zien de anderen ook worstelen. Ze zijn er bijna, kom op! Er is een kleine paniek. Die enorme kooi moet op een haak. Maar het is daar ook gewoon 2-3 meter diep. Dus je moet uit je tenen die kooi omhoog tillen om die op die haak te schuiven. Maar wij zijn verkeerd gelopen, dus die kooi staat helemaal schuin op die haak. Het is open, let's go. Dat is echt een enorme kick. Dat die kooi vastzit, dat het luik open gaat en dat je naar boven kan naar de vlag. En we staan voor. Ja, dan zakt de moed je wel even in de schoenen als het jou maar niet lukt om die kooi in dat slot te krijgen. Ja, Team Rood heeft de vlag te pakken. Fucking hell, dat is hoog. Gewoon verstand op 0, stel je niet aan. Dit is Expeditie Robinson. Hier had je je op voor kunnen bereiden. Oh my god, ik was zo bang. Ja, ik was echt bang. Als je daar staat, is het heel hoog. En op een gegeven moment ziet Noerdin mijn angst. En hij doet zo, kom, je moet mee. En hij geeft me zo'n hand. En dat was zo fijn. En ook Team Groen heeft het luik open. Het is een hoop fysiek leed. Maar uiteindelijk lukt het wel om die kooi in dat systeem te klikken. We zijn later dan de anderen. Maar de gedachte aan Kamp Noord maakt ons helemaal gek. Dus we moeten door. Oh mijn god, wij liggen zo ver achter. Wij moeten heel dit stuk nog zwemmen en zij zijn gewoon al op het strand. Deze? Als eerst daar. Easy.
kisten die zijn echt zwaar. Met z'n tweeën net te tillen, met z'n drieën ideaal, het liefst natuurlijk met z'n vieren. 3, 2, 1, hoppa. Die middelste moet hier doorheen. Demi ziet meteen hoe dat moet. Demi zegt hierheen. Demi gaat daar staan. Hierheen. En wij allemaal maar sjouwen met die zware dingen. Ja. Ik ben Demi, ik ben 29 jaar. Jullie kennen mij misschien van social media. En ik ben moeder van een meisje van 3. Ik leef een heel comfortabel leven, zou je wel kunnen zeggen. Dus ja, dan moet je even terug naar basics. En ik ben wel benieuwd wat dat in mij naar boven gaat brengen. Ik ben wel een tough cookie, maar het moeder zijn is wel mijn weak spot, zeg maar. Dus ik hoop dat ik sterk genoeg kan blijven en zelf kan bewijzen dat ik een doorzetter ben en dat ik die finale kan halen. Kom op, Team Groen! Alles kan nog! Wie maakt vuur? Ik zie al vrij snel dat het vuur niet lukt. En Demi die is heel goed bezig met dat ontvlechten. Dus op dat moment besluit ik, laat Demi het vlechten doen. Ik ga kijken of ik dat vuur aan kan krijgen. Lies Zara is succesvol content creator en DJ. Bijna 500.000 volgers weten Lies iedere dag weer te vinden op social media. Ik heb zoveel gelukshormoon. Ik ben alleen maar aan het lachen. Ik heb er echt heel veel zin in. Ja, maar ik vind het ook echt heel spannend. Het is heel dubbel. En ook het groene team kan gaan ontvlechten. Ja. Oké. Wij doen deze. Als we eraan beginnen zien we al dat de rest al zeker 4, 5 vlechtjes eruit heeft. En wij moeten nog beginnen. Ik ren eigenlijk gelijk door, wap, naar de vuurschaal, waar Robin al is. Doe je 1 of 2? Eerst 1. Ja, Go! Wat doen nu? Klein. Ja, klein stokje eerst. Natte handen. Ja, ik dus ook. Dan ben je nat, dus je maakt ook al die spullen nat die vervolgens aan moeten. Nou, dat werkt allemaal voor geen meter. Ik heb een man nodig. Even de man. Ik weet van mezelf dat vuurschieten kan ik gewoon. 3, 4 keer en dat tondel is aan. Bijna. Fix dat je het klaar hebt, hè? Ja, ik heb het klaar. Ik schiet dat ding aan. Niet doen, dit heeft geen zin. En ze kwakt er een paar van die houtjes op. Ik merk dat Lies niet rustig is. En één ding waar ik achter ben gekomen met vuur maken oefenen thuis in mijn tuin. Je moet rustig zijn. Hij is toch niet aanschot? Ja, maar dat is gewoon warm. Ja, maar die gaat aan als je blaast. Dan moeten wij een beetje juist. Kijk, dan... We zijn het niet helemaal met elkaar eens. Ook is geen vuur. Het is geen vuur. Ja, ik weet het. Ik word hier heel gefrustreerd. Gaan we niet doen. Wisselen. Wie is goed in vuur? Vuur! Roelof! Oké, go. Deze opzij. Gaat dat vuur maken goed? Ja, we hebben Hun vuur is aan, maar wij lopen wel voor op die vlecht. Dus ik maak me op zich nog niet zorgen. Zodra wij die fakkel eerst hebben, dan zijn we goed. Straks. Oh my lord. De strijd der stammen barst los. Wauw. Misschien is het heel onsympathiek, jongens, maar ik denk het is wel eigen stam eerst. Jongens, luister Nico. Zij, binnendoor. Ik ga het langs, man. Het is heel moeilijk om en te verplaatsen en te kijken waar die vlecht heen gaat. Dus gelukkig hadden we Marieke aan de kant. En Marieke die ging ons continu zijn. Dus die zei, oké, nu moet die midden door, nu moet die linksom. Er kwam een drill sergeant naar boven. Jij, hier, deze, midden. Die, binnendoor. Nee. En dat wist ik niet echt dat ik dat in me had. Die mag binnendoor. Hi buurman. Hallo. Kan ik je misschien ergens mee helpen? Ik ben Marieke Westenenk. Ik ben 38. Al voel ik me niet zo. Marieke heb je gezien als Chantal in Mokromafia. Het is mijn wagen, hè?
Kankermogol. Daarnaast is ze bekend van de komische serie Komt een man bij de dokter. Nou, ik heb een ongelukje gehad op mijn werk en nu ben ik zwanger. De meesten zouden me als heel verzorgend omschrijven. Altijd klaarstaan voor anderen. Heel sociaal. En handig Harry. En ik denk dat dat ook hier wel handig is als je een beetje een bouwer kan hebben. Deze moet nu naar Serendi. Kom, die moet daarheen. Nee. Hey, kom op. Ja, en nu moet die daar, naar mijn moeder. Zij gaan best wel snel en dat zit mij helemaal niet lekker. Zijn echt nek aan nek. Kom op. Ja. We halen daar langzaamaan ze in. Vlechtje voor vlechtje, langzaamaan wordt onze vlecht korter en halen we ze een beetje in. Kom maar met die fakkel. Doorgaan. Deze moet hier tussen. Ja, los. En die mag weer doen. Deze moet er tussendoor. Kom op. Kijk, kom maar. Kom op! Ja, deze terug. Er komt geen einde aan het ontvlechten. Dit is een satansvlecht. Er komt geen eind aan. Kom maar. Middendoor. Hierin. Pas op. Bijna. Ja, doe. Doe maar meer onder, meer erin. Ja, hij gaat al bijna, jongens. Hij is aan. Hij is aan. Ja. Bovenste eerst. Eerst bovenste. 1 touw is voor beide teams. En 1 touw is alleen voor ons team. Dus wij focussen ons op dat bovenste touw. Want die moet door. Als het andere touw door is, dan kunnen wij hem ook losmaken. En dan kunnen wij de poort ook opengooien. Dus wij focussen ons op het bovenste touw. Kom. Let's go. Kom. Hey, stop maar, luister naar Marita. Deze, middendoor. Middendoor. Linda en Rome die hadden al echt een groot vuur branden. Dat was echt top. Dus gelijk hup die fakkel in. Ja, hij is aan. Ademhalen. Haal adem. Ja, rustig. Haal even adem. Oké, doe even een tactiek voor daar. Oké, tactiek. Wie gaat eronder straks? Eerste ster, gas gaat omhoog. Tijdens het branden van de touwen maken wij een plan met z'n allen van hoe gaan we dat laatste gedeelte doen met die helling. En wel houden. Zo gaan liggen. Ja, dan is het hier opstaan. Ja. Maar uiteindelijk moet je hem ook naar boven. Ja, maar ik zit er zo op. Ja, ik zit er echt zo op. Ja. Ik ga onder met mijn handjes. Toen dacht ik moet onderop, want ik heb wat te bewijzen. En ik kan wel wat hebben op mijn schouders. Eindelijk. Wij weten, oké, mocht hun touw doorgaan onder, dan kunnen wij hem snel lostrekken en dan kunnen wij de poort ook opengooien. Vuurweg. We hebben dat onderste touw door. En wij beuken gewoon door die deur heen. Want we weten, die hoeft niet meer los. Dus wij proberen zo snel mogelijk naar die muur te gaan. Naar rechts en links. Kom op. Ik en Noordin staan allebei gelijk als ladder aan de onderkant. En laten die grote mannen over ons heen klimmen. Volgende, kom op. Je voelt de hele tijd die druk. Ik voel de hele tijd mensen op me. Maar ik dacht alleen maar, ja, ga maar, doe maar. Roel, help hem, Roel. Help hem. Lekker! Oké, volgende, verder. Sneller. Help. Gaan. Doe het. Gaan. Wij zijn er al bijna, jongens. Springen! Is dit? Dit is gewoon oneerlijk. Touw was echt niet in handbereik voor mij.
kijk je naar links. En daar staat alleen Koen nog beneden. En ik weet zeker, Koen, jij gaat nooit alleen naar boven kunnen. Gaat jou nooit lukken. En dan is het alleen nog maar Koen. Ja, mensen verwachten dat denk ik niet van mij, maar ik klim zo in een boom. Dit is gewoon peanuts. En dan maakt hij zo'n aanloop op de manier hoe Koen zo'n aanloop maakt. En toen dacht ik al helemaal, Pik, jij kan 10 keer gaan rennen, maar dat gaat helemaal niks worden. Ja, dat was echt euforisch. Ik vloog echt omhoog. Ja, het was echt, ja, ik vond het echt, het kon niet leuker. Team Groen heeft gewonnen! Echt met respect hoe hij zo erop kwam. Ik denk dat ik zelden zo'n moment heb gehad voor die combinatie van adrenaline en daarna die ontlading en weten, oké, we gaan naar Kamp Zuid. Het is gewoon echt, ja, ik heb mijn longen uit mijn lijf geschreeuwd. Het was echt, dit was niet normaal. Nee. Oh god. Ik ben de laatste die erop probeerde te klimmen. Dus ik voelde me meteen al schuldig. Ik denk, oh, door mij hebben we verloren. Het is zo jammer, want je verliest Kamp Zuid. Maar ik was wel trots op mijn team, want we hebben het wel echt alles gegeven. Oh, expeditieleden, wat was dit spannend. Echt, jullie hebben de toon wel gezet hoor, nek aan nek. Maar Groen, jullie hebben toch echt gewonnen! Petje af. Heel knap. Ja, Koen. Ja. Toen ik hier aankwam dacht ik, nou, ik zat een beetje in een non-binaire situatie. Ben ik nou Jane? Ben ik nou Tarzan? Maar het is toch Tarzan geworden. Ja. Jessim, je had problemen in het water. Noorden kwam jou gelukkig te hulp schieten. Wat gebeurde er precies? Omdat ik als kind gewoon ook heel moeilijk vond om onder water te zwemmen. Met water, soms heb ik daar gewoon wel vrees bij. Ja, klopt. Ja. Maar hij zag dat, was heel goed. Dus hij pakte mijn hand en toen was het meteen klaar ook. Nou, Noorden, voelde je dat je moest helpen? Ja, het ging gewoon wel natuurlijk. Maar ik zag op een gegeven moment iets in haar ogen, inderdaad, een bepaalde angst. En ik denk, ja, we zijn toch een team, want het gaat uiteindelijk dat we met z'n allen aan land komen. Ja. Goed, Team Groen. Jullie hebben gewonnen. Jullie zijn vanaf nu Kamp Zuid. Maar dat is nog niet alles. Meteen gespannen blikken, hè? Nou, zo slecht zijn we ook weer niet. Ik heb namelijk voor jullie een heerlijke watermeloen. Wie komt hem halen? The man of the match, yes. Alsjeblieft. Gefeliciteerd. Officieel Kamp Zuid. Team Rood, jullie gaan met lege handen naar Kamp Noord. Jullie zullen daar moeten doen met wat het eilandje te bieden heeft. We splitsen de kampen weer op. Jullie varen als stam naar het eiland. Succes! Right. Vier stammen, 2 kampen. Ja, dit heb ik nog nooit meegemaakt in de Expeditie Robinson. Zo slecht kan het toch niet zijn om Kamp Noord te zijn. We maken er een feestje van, we gaan een mooi kamp bouwen en hopelijk valt het mee. Dit is mijn team, dit is mijn stam. Ik moet met hun gaan banden, want het zijn 4 vrouwen, 1 man. En anders gaat het een heel kort avontuurtje voor mij worden. De 2 stammen varen naast elkaar, gebroederlijk, zij aan zij, naar Kamp Zuid. Oh my god. Dit zit ja, maar dat is normaal. Wel een huis willen hebben staan. Ja, dat is echt gek. Bomen, ik zie ze al. Ja, dit is echt te gek. Vruchtbaar. Ja.
deel. Ja. Sowieso oesters en schelpjes. Ja, nou hallo, ja, ik ben Martjas, ik ben 33 jaar oud. Ik ben bioloog. Ik schuif aan bij talkshows. We gaan met de slimste mensen meegedaan. Dus daar kunnen mensen me misschien van kennen. Maar ik hoop dat ze me vooral dus herkennen van de dierenverhalen. Want dat vind ik het allerleukste, vertellen over de natuur. Wat een mooi beestje om te zien. Ik ben graag buiten, maar dit is echt next level buiten. Ja. Ze hebben gezamenlijk gestreden en gewonnen. Stam Oranje en Stam Paars. Het huis! Wel, lijkt het alsof we een extra eilandje erbij hebben. Ja. Ze mogen nu, los van elkaar, een bestaan opbouwen op het prachtige Kamp Zuid. Het water is blauw en het strand is wit. En je denkt, mag ik hier gewoon de komende tijd doorbrengen? Wat een feest. Nou jongens. Ik snap wel dat het Kamp Zuid is. Ja, begrijp ik ook wel. Wacht, ik wil ook even dumpen. Ja, en blijven we dan 2 verschillende stammen? Of gaan we gewoon lekker blenden, samen. Ja. Oh, kijk jongens, er staat er wat. Kijk. Beetje de toon staan. Wauw. Kijk. Heerlijk. Het is al helemaal ready, set, go. Kamp Zuid heeft niet alleen als voordeel dat het een mooi en vruchtbaar eiland is. Er is ook voor beide stammen een frame voor een hut. Bovendien is er genoeg aan bouwmateriaal te vinden. Check dat frame, jongen. Dat ziet er echt heel goed uit. Dat is één groot ding gewoon. Ik kan niet anders dan lachen. En ik ben ontzettend blij en opgelucht dat we Kamp Zuid zijn. Robin Martens is actrice en moeder van 2 kinderen. Mijn doel is om echt te winnen. Voor minder mag ik ook niet thuiskomen. Ik ben heel fanatiek als het gaat om spellen. En ik hou echt van sport. Weet je wel, doorgaan over grenzen. Dat is wel echt Robin. En ik hoop dat ook echt een vrouw wint dit jaar. Het liefst ben ik die vrouw die wint. Het ziet er best goed uit, jongens. Ik zie, prachtig. Ik zie rotsen, dat is goed voor vis. Ik zie kokospalmen, dat is ook eten. Ik vind het helemaal niet zo slecht. Ja, denk meteen aan eten. Ik denk aan eten. Ze zeiden dat het een slecht eiland was. Ik ben wel benieuwd naar het goede eiland. Als Ja, dit Kamp het slechte Zuid, is. wat is dat dan? Ik voel op dit moment echt opwinding van het avontuur. Maar ook onzekerheid. Want hoe zal ik in staat zijn om voor mezelf en voor mijn groepje te zorgen? Hoe gaan we slapen? Wat zijn er voor vieze beesten? Dat soort dingen. Ik heb zo vaak die intro-tune geluisterd en nu sta ik hier. Ik sta hier in Expeditie Robinson op dit strand. What the fuck? Ja, moet het maar doen, jongens. Bedjes gaan maken. Is hier helemaal niks. Het is geen Curaçao. Ja, Curaçao heb je alles eraan al. Die bar, dat je een lekkere pina colada kan drinken, lekker eten. Maar nee, hier is met je groep. En je moet gaan kijken hoe je die pina colada kan maken. Ja, waar gaan we koken, waar gaan we schijten en waar gaan we slapen? Mijn eerste indruk is echt vreselijk. Ik zie helemaal niks. Geen bamboestokken, niks. Is er echt helemaal niks? Het enige wat ik zag was zand, zee en bomen. Ja, wat moet ik hier nou mee? Ik ben Stefania, ik ben 22 jaar oud en je kan me kennen van het Eurovisie Songfestival. Stefania is het jongste expeditielid en dat is best eng. Mijn grootste angst is om op Verliezerseiland te zitten. Dat ik geen eten zou krijgen. Amper slaap, geen toilet, spinnen of zo. Vliegtuigen. Ik weet ook echt niks. Ik weet niet wat er gebeurt, ik weet niet waar ik heen ga. En ik vind het allemaal wel heel erg spannend. Nou ja, als je Eurovisie overleeft, kan je misschien dit ook overleven. Ja, zeker. Oh, daar is de kist. Voor elke stam staat er een kist met een kleine hoeveelheid rijst en bloem. Verder een bijl, een mes en geen vuurstik, maar een vuurboog. En dat is wel even wat lastiger. Oh my lord. Vuurboog, geen vuursteen. Het is barbaars. We gaan vuur maken. Je moet met 2 man doen, toch? Nee. Ja, Nee? Oké, top. Ja, kan ook met 1. Dit gaan we doen. Oké, let's go. Het mooie is, dat heb ik geoefend. Thuis. Dus ik weet precies wat ik moet doen met die vuurboog. Ook op Kamp Zuid hebben beide stammen hun kist ontdekt. Kijk eens. Hey!
Maar hier maken ze zich vooral zorgen over hoe het nou moet met 2 stammen op een eiland. Wij gaan gewoon als 1 team eten, toch? We gaan niet 2 keer koken. Zullen wij even met de andere stam overleggen? Ja, vind ik een heel goed idee. Andere stam. Wij hebben iemand die dit heel veel heeft geoefend. Wat? Ja. Dit komt dat is mooi. Hoe gaan we dit doen met dit kamp? Jullie hebben vreemd, wij hebben het vreemd. Ja, wij dachten gewoon, ja, tenzij jij dat Maar met de als jij ja. bij ons wil slapen, mag dat. Ja, dat kan. Wie weet vinden wij dat wel helemaal niet. Ja, maar... Maar zij heeft er ook nog iets over te zeggen, hè? En jullie hebben precies hetzelfde, denk ik, hè? Ja. Houden we het even bij ons dingetje? Gewoon, dit zijn onze spullen, dit zijn jullie spullen? Ik zou gewoon team bij team houden, toch? Ja, dat is wel handig. Ja. Maar we gaan wel gewoon samen koken, toch? Ja, Niet 2 keer sowieso. koken. Als we vissen vangen, Ja, gewoon alles toch? samen. Alles samen. Ja. Let's go! Maar als er dan gezocht gaat worden naar bouwmateriaal, dan is het toch weer ieder voor zich. Kunnen we een dak mee maken? Oh ja. En er is genoeg. Het blijft een beetje competitie natuurlijk, maar het is wel zo. Ik merk, die mannen, die jatten gewoon heel dat bos leeg. Ik ben echt meer een Rotterdamse bootwerker, hè? Oh! Tobias en ik die gaan de jungle in. Zoeken voor het vaderland. Alles bij elkaar. Die meiden staan nog een beetje zo uit hun neus te eten en een beetje zo... Oh ja, mooi hè, mooi hè. We moeten wel even een beetje vaart maken, want die mannen die trekken dat hele bos leeg. Ja. Die hebben al heel veel van die, die hebben heel veel van die balken echt al. wel heel veel. En wij hebben er 1, letterlijk. Ja. Misschien is het heel onsympathiek, jongens, maar ik denk, het is wel eigen stam eerst. Ja. We kunnen natuurlijk, we zijn collegiaal, we helpen elkaar en het moet allemaal heel gezellig blijven, maar er is natuurlijk niet genoeg. Nee. Als we genoeg hebben, dan kunnen we een stukje aan hun geven. Nee. We moeten ze helpen, we moeten bij elkaar blijven, maar we moeten zelf het lekker slapen. Ik denk Eigen dat stam het- eerst. Eigen stam eerst, ja. Het zijn confilega's. Dat is mij vroeger op de basisschool ook wel eens verweten door Sinterklaas. Dat ik alle klimrekken en speeltoestellen voor mezelf hield. En dat niet deelde met de andere kindjes. Eigenlijk kwam dat gevoel nu ook weer boven. Ik dacht van ja, nee ho, dit is mijn stam. En ik ben daar verantwoordelijk voor dat ze een goede nachtrust hebben. Op Kamp Noord zit er nog iets extra's in de kist. Er staat stamhoofd. Ik denk dat iets... Stamhoofd. Ja. We hebben ook een stamhoofd. een bericht, denk ik. Lies. En Lies is ook stamhoofd. Dus er moet er nog een zijn. Even verder zoeken. Misschien iets verder. Moet er dan nog een kist zijn? We zijn immers 2 losse stammen, maar wel 1 team. Dus nu gaan we zoeken naar nog een kist. Zie je iets? Ja, ik zie iets. Daar zo. Stamhoofd. Die heb ik niet. Oh. Jezus. Oh, wat nu? Wat nu? Het eerste wat ik denk zijn eigenlijk gewoon een hele hoop scheldwoorden. Fuck, kaks, Robinson. We zijn er, duidelijk, ja. Oh, focus. Oké, het verlies van de allereerste proef. Blijf niet zonder gevolgen. De strijd der stammen barst los. Wijs een expeditielid aan uit jouw stam dat morgen zal strijden. De verliezer keert niet terug. Dus ik moet één van jullie op pad sturen. En dan kom je niet meer terug. Wauw. Ik ben nu stamhoofd. Mensen gaan me zo haten nu. Ik moet allemaal beslissingen maken. En dat voelt echt niet lekker. Ik voel wel van binnen gelijk, misschien uit een bepaalde feministische urge, ik weet het niet. Zo. Noorden. Ik weet het gelijk. 4 tegen 1. Dit gaat nooit goed komen. Welkom to expeditie. De verliezer keert niet terug. Dat moeten we dus tegen Eén van hun. een van hun. Dit spel is een absolute mindfuck. En daar zijn we dus nu al in terechtgekomen. En ik denk, ja, als er iemand gekozen moet worden, dan ben ik dat misschien wel. Wat als ik moet battelen? Met wie moet ik dan battelen? Wat is het duel? Daar moeten we echt even goed over nadenken. Ja, hoe gaan we dat kiezen? Dan gaan we hun zeggen wie we hebben gekozen of niet. Dan Nee. houden we het geheim, ja. Dat zeggen we niet. Nee, want dan gaan hun anders kiezen. Ja. Op Zuid strijden de stammen om bouwmateriaal. Oh,
alle boys zijn weg. Ik ga nu even aan Marieke vragen voor dat dak. Zij hebben echt heel veel. Zij hebben heel veel. We hebben heel veel dak. Jouw 4 alfamannen zijn weg. Maar dit hele mooie gevlochten dak, daar zouden wij graag wel wat van willen. Want wij hebben 0. De meiden, en Kev, die hadden nog niet zoveel. En die zeiden, ja, jullie hebben alle dakpanelen. Kun je dan ook iets aan ons geven? Ik ga proberen in te fluisteren wat ik kan. Ja. Want het zou wel heel zuur zijn als wij geen dak hebben en jullie een volledig dak. Dat is echt kut. Dat zou wel heel zuur zijn. Maar ik loop links. Ik ga zoeken. Ja. Ja, we gaan het niet delen. Nee, als maar ik vroeger met mijn broers speelt. ging paaseitjes zoeken... ik vond de paaseitjes, ging ik niet, als ik er meer heb ik er meer. Hé, we moeten samen je moet die proeven doen, hè? Ja, het heeft geen zin om elkaar We moeten in het het harnas te blijven. jagen. Dat zou ik niet doen. Geef ze maar gewoon een deel, dat is goed. En dan helpen we elkaar gewoon met het dak. Uiteindelijk besluiten we in overleg toch dat het misschien leuker is om de andere kindjes ook wat bouwmaterialen te geven. Vuurtjes met pijn in mijn hart. Nou, we krijgen toch een beetje gewetenswroeging. Ja, ik krijg toch een beetje geweten. We doen gewoon delen. Ja, jullie krijgen een deel van ons dak. 40-60. Ja, is wel. Ja, dat is ons vindersloon. Ja, vindersloon. We zijn een te goed team om dat niet te delen. En in de eerste verzamelwoede denk je, nee, alles is voor mij. Maar uiteindelijk voelt het delen met de anderen toch ook wel beter. We moeten een vuur maken. Want het is laat, maar ik weet precies wat ik moet doen met die vuurboog. Kut, ik ben te moe. Trekken. Ik word zo moe. Kan ik iets doen? Ja, steeds als hij heet begint te worden, Miss your power? dan ben ik te moe. Ja, dat snap ik. Ik zie veel rook. Ga door. Perfect, jongen. We hebben met z'n drieën afwisselend dat ding heen en weer getrokken. Daar maak je een soort kooltje maak je daarvan. Jongens, dit is lekker. Ja. Ja, Rudolf, de fireman. Meer. Hey. Zet het. En dan blaas je het aan. En dat is zo'n geweldig moment dat er dan opeens een vlam is. Ik vind dat ook echt een overwinning. Dit is zo geweldig. Ik heb gewoon een vuur gemaakt met niks. Met een vuurboog. We hebben vuur gemaakt. We hebben fucking vuur, boys. Lekker. Lekker, man. Wat was die slag van jou die idee, hoor? Het vuur van Roelof is toch nog een klein lichtpuntje op Kamp Noord. Maar de spanning is daarmee nog niet uit de lucht. Ik moet nu echt gaan bedenken wie gaat hier weg en wie komt niet meer terug. Wat de fuck? Ik vind dit gewoon een onmogelijke keuze. Volgende keer. Weet je al wat je gaat doen? Nou, ik vind het echt heel moeilijk. Het ideaalste zou eigenlijk zijn als er 2 mannen tegen elkaar zijn en dat Noorden dat dan wint. Ik denk dat dan wel het slimste is om gewoon de zwakste schakel eruit te halen. Jongens! Nicolette! Gelijk bijpijn. Jullie mogen die personen zelf gaan halen en naar mij toe brengen. Damn, Wow. dat is echt niet leuk. De winnaar, die komt er nu aan. Oh.